Blom uit Bedum. Dan nummer 61, Safir van Stalbrandsma. Vader Bastiaan, moeders vader Tjalle. Nummer 62, zoals gezegd, afwezig. Nummer 63, Renske van der Puusterwij. Vader is Wieboud, moeders vader Tieme van Hoekstra en Surhuizen. Dan nummer 64, Rijnske. Vader is Ime, moeders vader Heijse. Gefokt door Effing in Enter en eigenaar is Jan Benning in Darp. 65 en 66 zijn afwezig. En als bijschrijving in deze rubriek nummer 113, Sanne B. Vader is Bartele, moeders vader Heitse van Bergsma uit Oostermeer. Dat betreft baan 3. Goed zo. Dan zien we in baan 2, nummer 5, herstel nummer 47. Venetië, vader is Oelbran, moeders vader is Tjalle, fokker-eigenaar is Van der Ark en Bijbelga in Oud-Woude. We zien voor de jury op in baan 3, nummer 60, Sjoukje B. Vader is Reinder, moeders vader is Dries en Sjoukje is geboren op 3 februari 2021.
En dames en heren, in ring 2 zien we nummer 45 Fayette, u de Westereen. Vader is Steun, moeders vader Leffert. Fokker-eigenaar is AFPP Kamminga in de Westereen. Nummer 45.
deze rubriek een aantal afmeldingen zijn. Dat u dus mogelijk iets eerder aan de beurt bent. Dus blijft u goed even naar de omroep luisteren en houdt u de tijd in de gaten. Intussen kijken wij in de baan naar Xavier van Stal Brandsma, nummer 61. En in baan 2 nog steeds nummer 46, Tuutje Wendy van der Best. En deze rubriek in baan 2, dames en heren, is nummer 49, Vera Rosan, is niet aanwezig.
In baan 3 wachten we nog op nummer 63 en 64. Het zijn nog 2. Baan 2 is nummer 49 niet aanwezig. Daar wachten we dus nog op nummer 47 en 51. Het is prachtig keuringsweer. We zijn begonnen met onze driejarige. Ik begin met nummer 113 te bespreken. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer halslengte mogen hebben. Het komt ook wat zwaar en diep uit de borst. Een sterke bovenlijn. Het kruis is nogal wat hellend. Het paard is ook wat sabelbenig en wat week gecoacht. In stap maakt hij voldoende ruimte en ook makkelijk door zijn lijf gestapt. In draf dan duikt hij wat op de voorhand. Dan zou hij achter meer te dragen mogen komen en is hij wat hoog in het ritme. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. In de ring, hè? Ja. Maar niet voor de kampioenschap. Niet voor de kampioenschap.
In baan 3, dames en heren, is van rubriek 6a de ene laatste deelnemer in de baan. En dan gaan we zo dadelijk verder met rubriek 6b. Eigenaren worden verzocht om zich zo langzamerhand naar de vooropstelling te begeven. Nummers 67 tot en met 72. Zo. Gewoon de binnenkant aanhouden, handen voorbij, mooi losjes. Goed zo. Terug. Oh. Terugzetten en eromheen. Zo. Ietsje doordraven. Goed zo, Akema. Zitten.
Wel, de centrale 2 jury is eruit door Bierman handhouden. De volgende blijft zoals die op dit moment is. Ja, goedemorgen. Hier in baan 2 zijn we gestart met de Twente Merries. De nummer 9. Goede kwaliteit, ietsjes grof, verder wat correct gesteld. De stap is ruim en de goede takten. Eraf heeft hij ook goede ruimte en goede actie. Mocht daarbij nog iets meer souplesse tonen. De Twente krijgt vandaag de eerste premie. Twente nummer 50. Het is een lange lijn Twente. Goede schouderpartij, voldoende bovenlijn. Is wel wat neerwaarts gebouwd. Het grastype heeft een lange hals die verticaal geplaatst is. Het hoofd is wel wat grof qua uitdrukking. Beenwerk heeft goede hardheid, ietsjes grof, voldoende rechtgesteld. Paard stapt actief, mocht daarbij meer ruimte tonen. In het draf heeft hij veel ruimte, veel kracht uit het achterbeen. Blijft iets op de voorhand. Op dit enter krijgt een eerste premie, Twente. Dan komt de plaats nummer 45. Twente dat lang gelijnd is, mooi evenredig gebouwd is.
goede bovenlijn heeft, een rastype veel uitstraling toont, royale voorhand, beenwerk correct gesteld is. Ook een stap die een goede tak toont, daarbij voldoende ruimte heeft, mocht daarbij iets meer kracht hebben. En een draf is hij lichtvoetig, komt hij mooi op de achterhand, heeft ook een goed zweefmoment. Ook dit Twente krijgt de eerste premie. Eigenaar, gefeliciteerd. Onze eerste groep driejarigen hebben 5 paarden gekeurd. Eén is stamboek geworden en de andere die hebben we uit de baan gedaan, want die zou wat takmatiger moeten lopen. We beginnen met nummer 60. Een paard met een voldoende edelhoofd, heeft ook, zou iets meer halslengte mogen hebben, heeft ook wat onderhals daarin. Het schouder is ietsje stijl, in de rug is het paard voldoende sterk. De kruislendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Paard is licht sabelbenig. In stap, dat was vanmorgen denk ik wel helemaal het probleem. Paarden zijn wat druk in de stap hier, vanwege de andere baan denk ik. In stap is hij voldoende ruim, en mist hij af en toe wat tak. In draf zou hij iets meer te dragen mogen komen, het voorbeen iets meer mogen uitleggen. Paard wordt vandaag opgenomen in een stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 61, een paard met een edelhoofd, zou iets meer behang mogen hebben. Heeft voldoende lange hals, een lange hals die iets horizontaal is, goede schouderligging. In de bovenlijn zou iets sterker mogen zijn. Het beenwerk, vooral aan het voorbeen, zou wat correcter mogen zijn. Hij is nog wat toontredend en licht sabelbenig. In stap had hij af en toe dat hij linksachter wat hoger op tilt als rechtsachter. Voldoende ruimte daarin in die stap. In draf dan wat een hoog ritme, zou ook iets meer te dragen mogen komen. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 63, paard met 1 oog. Heeft een voldoende edelhoofd, ook een lange hals die goed geplaatst is, een goede schouderligging, een sterke bovenlijn. Kruis is lang en ietsje hellend. Paard is ook wat licht sabelbenig en wat weekgegoten aan het achterbeen. Paard wat in stap voldoende ruim is, ook voldoende door zijn lichaam gaat. In draf dan heeft hij goed voorbeengebruik en het achterbeen komt er goed onder. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek ster met een tweede premie.
65 en 60. Daar komen ze langs.
baan 2, dames en heren, komt in de nummer 53. Nieske Boenster R. Geboren op 14 februari 2020. Vader is Wiemer 461. En moeders vader is Maurits. Fokker-eigenaar is familie Rinia.
Baan 2 zijn we begonnen met rubriek 5.
Ja,
direct in de voorbenen stapt, dan mist hij toch de ruimte en de krachten vanuit het achterbeen. Dat is soms nog wel moeite met de tak. De raf is hoog ritme, mist hij de balans en de gedragenheid, ook de souplesse. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het standpunt.
man erop. Baan 2 hebben we paard nummer 59 in de baan. Paard met een luxe opdruk. Ook voldoende springend hoofd. We hadden graag wat meer neklengte gezien. In de bouw is die voldoende evenredig gebouwd. We hadden hem graag wat beter in de bespiering gezien. Met name de bovenlijn, beenwerk heeft voldoende hardheid. Ietsjes gehoekt in de achterbeen. De stap, ja, mist hij toch wel wat ruimte en souplesse. De draf heeft hij wel voldoende ruimte. Dan hadden we graag iets meer kracht in de achterhand gezien, zodat hij meer dragend vermogen, iets meer mocht reizen in de voorhand. Dit paard nog opgenomen in standen. De tweede groep, het was voor ons toch wel een lastig groepje, daarom hebben we het ook wat langer laten stappen en ook alle kansen gegeven om zo ver mogelijk te kunnen komen. Ik begin met nummer 72, het mooiste paard wat van deze groep is. Een paard met heel veel ras, een goede bovenlijn, kruis is ietsje hellend. Een paard wat ook goed in verhoudingen is. Hij zou in het beenwerk wat meer kwaliteit mogen hebben. In de stap, dan hebben we hem alle kansen nu eigenlijk gegeven. Zou hij ruimer moeten zijn, ook af en toe wat taktverlies in de stap. In draf had hij wat een hoog tempo. Hij had wel een goed voorbeengebruik.
achterbeen kwam er voldoende onder, maar vanwege de stap en kwaliteit beenwerk wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 67, een paard met een voldoende edelhoofd, zou iets meer halslengte mogen hebben, heeft ook een lichte onderhals. Schouder is ietsje steil, in de bovenlijn is het paard sterk. Het kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Het paard wat vrij gemakkelijk stapt, ook ruim stapt en zou ook iets harder en droger in het beenwerk mogen zijn. In draf dan heeft hij wat een hoog ritme, zou hij ook meer te dragen mogen komen. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Paard nummer 70. Ook een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft een voldoende lange hals die wat horizontaal is. Ook iets steil in dat schouder. In de rug is het paard voldoende sterk. Hij is wat gedreven op een lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte. Ook het achterbeen is ook voldoende van kwaliteit. Maar het paard zou correcter in het voorbeenstand mogen zijn. Paard wat ruim stapt, goed door zijn lijf stapt. En in draf is hij opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeen gebruikt. Maar vanwege correctheid voorbeen wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 69. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals, ook wat horizontaal in die hals. Schouder is voldoende goed van ligging. Het bovenlijn is voldoende sterk. Kruis is wat hellend, wel voldoende van lengte. Paard wat ook meer kwaliteit en hardheid in het beenwerk zou mogen hebben. Maar met een paard wat makkelijk stapt, ruim stapt, goed door zijn lijf stapt. En in draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een voldoende draging in het achterbeen. Paard wordt vanwege kwaliteit beenwerk ook vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 71. Een paard met veel ras, een edel hoofd, een lange hals die wel iets horizontaal is. Goede schouderligging, sterke bovenlijn, kruis is iets hellend. Paard wat ook iets harder in het beenwerk zou mogen zijn. Maar een paard wat heel gemakkelijk stapt, ruim door zijn lijf stapt. In draf maakt hij hem mooi, is hij opwaarts, heeft hij een goed achterbeen gebruik, heeft hij het voorbeen zet hij goed weg. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 68, een paard wat iets lang in zijn hoofd is, heeft voldoende hals, of een lange hals die ook goed geplaatst is, schouder ligt er goed in, ook een sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte maar ietsje hellend, ook een paard wat heel goed stapt, ruim stapt en fijn door zijn lijf stapt. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Gefeliciteerd. Met een 4 jaar oudere hulpboekmerries. En weer de 4 paarden terug voor formering. Paarden 53.
Verticale hals die goed geplaatst is. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Kruis is wat hoog en wat hellend. Paard wat voldoende lengte in zijn voorbeen ook heeft. Het zou iets droger en harder in het beenwerk mogen zijn. In de stap mist het paard tact en zou hij veel meer ruimte mogen hebben. In draf maakt hij mooi, zet het front erop. Heeft hij ook een goed achterbeengebruik, veel buiging. Maar vanwege stap en kwaliteit beenwerk wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek.
Een spoedoproep voor de eigenaar van een witte bus, kenteken 6, Victor Johan Bernard 25. Wij horen dat daar een paard bezig is de bus af te breken, dus ga snel naar uw voertuig. Een witte bus 6, Victor Johan Bernard 25, met spoed naar uw voertuig graag. Van nummer 76, een paard wat voldoende edel is en hoofd is, zou ietsje meer halslengte mogen hebben, die ook wat horizontaal is. Schouder is wat steil. In de bovenlijn is het paard sterk of strak. En we hebben gezien dat het eigenlijk wat strak is, hij mist daar wat souplesse. Kruis is voldoende van lengte. In stap is hij wat gehaast, zou je zijn passen beter moeten afmaken. In draf zou je meer souplesse in de bovenlijn mogen hebben, wat ik net ook al zei. En ook meer te dragen mogen komen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
eigenaren gefeliciteerd.
Uitslag van nummer 78. Paard wat voldoende edel is in hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals die iets horizontaal is. De schouder is wat steil, wel veel lengte in dat schouder. In de rug is het paard voldoende sterk. Aansluit en kruis-lendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Het paard is licht sabelbenig en zou ook iets meer hardheid in het beenwerk mogen hebben. In stap mag het paard wat meer ruimte maken en ook wat meer lichaamsgebruik hebben. En datzelfde geldt eigenlijk in de draf. Het paard zou wat meer lichaamsgebruik mogen hebben en wat meer souplesse. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Renske Lien F. van 15 mei 2021. Vader is Iman 503. Moeders vader is Beert 511. Fokker-eigenaar van Renske Lien F. is A. Villema en Luttelgeest. Nummer 117 en dan zien we in baan 3.
In rubriek 7 in baan 2 zien we nummer 96. En dat is Twirre. Geboren op 17 mei 2014. Vader is Bente 412. Moeders vader is Wiert 409. Gefokt door mevrouw Hiemstra Bakker in Berchem. Thans in eigendom van mevrouw Bosma Cellis in Oldenkerk. Nummer 96 in baan 2. En ik nu in baan 3 de microfoon aan de jury. Ja, dankjewel. Paul, via de uitslag van nummer 79. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die wat diep uit de borst komt. Een lichte onderhals. Schouder is wat steil en in de bovenlijn zal het paard ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard heeft voldoende hardheid in de benen, maar zou correcter in de voorbeenstand mogen zijn. In stap is het paard wat gehaast, zou je wat meer zijn passen moeten afmaken. In draf, dan duikt hij wat op de voorhand. Het paard is ook wat neerwaarts gebouwd, dus dat is eigenlijk ook wel de wijze waarop hij draaft. Hij zou meer te dragen mogen komen, hij is wel heel lichtvoetig. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ja, dan moet ik mee naar het stamboek. Zes Zee. Dus wat een kleinere groep terug. Ik begin met nummer 77. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook voldoende halslengte, maar is ietsje zwaar in die hals. Schouder ligt er voldoende goed in.
In de bovenlijn is het paard voldoende sterk, het kruis is wat hellend. Het paard zou in stap wat meer ruimte mogen maken en ook iets meer tact in die stap mogen hebben. In draf maakt hij hem wel mooi, heeft hij een goed achterbeengebruik en voorbeengebruik. Maar vanwege kwaliteit, vanwege rasbouw en beenwerk wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 75, een paard met heel veel front, veel rastype, een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is, heeft een goede schouderligging. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard is nog wat neerwaarts gebouwd. Het paard wat heel goed stapt, ruim stapt, makkelijk lijf stapt. In draf dan zou je hem iets meer te dragen willen zien, ook iets meer souplesse willen hebben. Maar vanwege bouw, vanwege ras en een hele goede stap wordt het paard vandaag sterk met een tweede training. Nummer 117. Een paard met een edelhoofd, heeft een voldoende lange hals, schouder is lang en ook goed van ligging. Een sterke bovenlijn, kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard licht hol in het voorbeen. Paard wat in stap misschien iets meer ruimte zou mogen maken, maar in draf is hij opwaarts, heeft hij goed achterbeengebruik en het voorbeen wordt weggezet. Paard wordt vandaag ook sterk met een tweede premie. Dames en heren, vraag 2. En daar is binnengekomen nummer 98, Luna van Hartsten. Geboren op 10 april 2019. Vader is Sjalle, 454. Moedersvader Andries, 415. Fokker-eigenaar is JHM Witloks en Rijmerstok, nummer 8.
baan 2, dames en heren, zien we nummer 101. En dat is Maud van Lansing. Geboren op 10 februari 2020. Vader is Omer 493. En moedersvader is Norbert 444. Fokker-eigenaar is MH Lohman in Zwichelte. In baan 2, nummer 101. En dames en heren, bij rubriek 6D in baan 3 staat ook vermeld nummer 87, Sterren van de Kraaienhaar. Die wordt verplaatst naar rubriek 6E. Die schuift 1 rubriek op.
In baan 2, dames en heren, is nu voor de jury nummer 102. Marilietje van der Merksen, geboren op 14 april 2020. Vader is Michiel 445 en moedersvader is Janne 454. En Marietje Wietse van der Merksen is eigendom van familie Halkema in Sierenland. Nummer 102 in baan 2.
In baan 3, dames en heren, staat opgesteld nummer 86, Roos Anne van Hickaert. Geboren 8 mei 2021. Vader is Timon 456. Moeders vader is Reinder 452. Fokker en eigenaar is R.S. Visser in Burghout, nummer 86 in baan 3. En in baan 2 zien we nummer 103. Marieke Nienke Ulemien, geboren op 30 april 2020. Vader is Reinder 452. Moeders vader is Riepke 321. Gefokt door mevrouw M. Allema Broersma uit Zwaagwesteinde en in eigendom bij T.J. Bosma uit Kolmerswaard. Nummer 103 en die is in baan 2.
uitslag van rubriek 3D. Ik begin met nummer 82. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Die heel gespannen was ook. Een beetje lastig te beoordelen. Het is hier helemaal een beetje in deze baan. Paarden zijn heel erg gespannen. Nummer 82 is voldoende edel in zijn hoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, maar iets horizontaal. Voldoende in de schouderligging, ook voldoende lengte daarin. In de bovenlijn zal het paardje iets sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard wat ruim stapt, voldoende stapt, goed actief. In draf, dan houdt hij zijn rug vast en zou je meer souplesse mogen tonen en meer mogen ondertreden. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 81. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft ook voldoende halslengte. Schouder ligt er goed in de bovenlijn is hij voldoende sterk. Ook dit paard had heel veel last van spanning. En dat zie je dan weer terug in de bewegingen. In stap zou je iets meer ruimte mogen maken. In draf dan houdt hij ook zijn rug een beetje vast, zou je wat meer losheid mogen tonen. Maar misschien volgend jaar als hij wat meer ontspannen is, dat er wel licht wat meer in zit. Paard wordt ook vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan hebben we nummer 86. Een paard met heel veel front, veel halslengte, goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Het paard heeft een gewenste kruisligging. Wat ook paard wat misschien in stap wel iets meer ruimte zou mogen maken, maar wel taktmatig stapt. In draf maakt hij hem heel mooi, heeft er veel losheid over zich. Goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een eerste premie. Ja, dan is de verrassing van nummer 83 ook al een beetje weg natuurlijk. Paard met een edel hoofd, zou misschien iets meer nek mogen hebben, heeft een lange hals die goed geplaatst is. Ook in de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Het kruis is lang, maar ook ietsje hellend. Paard wat heel ruim stapt en makkelijk door zijn lijf stapt. Zo zie je een paard heel graag stappen. In draf, dan maakt hij mooi groot en ook een goed voorbeen gebruikt. Het achterbeen komt er goed onder. Dit paard wordt ook vandaag stamboek ster met een premie. Gefeliciteerd!
uitdrukking heeft, een lange hals, een sprekend hoofd, beenwerk is rechtgesteld. Een blijdige stap, mooi door het lichaam, met een goede ruime passen. Ook een draf maakt hij veel houding, gaat hij mooi opwaarts met voldoende sterk achterbeen. Deze merk krijgt ook de eerste premie en uitnodiging centrale keuring. Eigenaar gefeliciteerd. Oproep van de ringmeester voor baan 2, nummer 105. 105, Black Beauty. Die wordt bij de ring verwacht. Graag na de ring zo snel mogelijk nummer 105 naar baan 2.
Ja, dat was toch wel. Ja. We zaten op les met mensen die hadden al 17 jaar les. Exact toch een beetje. Maar we hebben het goed. En des te meer respect krijgen voor wat mensen er dan Goed stambaar. Kijk, deze loopt al.
We hebben vandaag alle paarden kunnen opnemen. Wel met wisselend resultaat. Maar goed, we hebben ze gekeurd en niet veranderd. Ze gaan naar huis zoals ze zijn gekomen. Ik begin nu met nummer 88. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft veel front. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is hij sterk. Het kruis is ietsje hellend. Paard wat in het beenwerk voldoende kwaliteit heeft. In de stap zal hij wat ruimer mogen en wat resoluter. Ook wat meer door zijn lijf mogen stappen. In draf is hij voldoende opwaarts. Heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 90 is wat een vroegrijpaard. Paard wel met veel ras. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte. Het paard is wat sabelbenig en zou ook wat meer hardheid in de benen mogen hebben. In stap is hij ruim, goed door zijn lijf gestapt. In draf, dan houdt hij de rug wat vast, zou hij wat meer lossigheid mogen vertonen. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 92 is een paard met veel ras. Zou iets meer neklengte mogen hebben, heeft een sterke bovenlijn. Een paard dat goede benen heeft. Een paard dat ook makkelijk stapt, ruim stapt. In draf, dan maakt hij mooi, heeft hij goed achterbeengebruik. Voorbeen zet hij goed weg. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 87, paard met een voldoende edelhoofd, zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een verticale hals die goed geplaatst is, ook de schouders ligt er goed in. Bovenlijn is voldoende sterk, kruis-lendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Paard is licht sabelbenig, maar een paard wat heel goed stapt, ruim stapt en ook heel veel ras vertoont. In draf zagen we hem graag iets opwaarts draven en ook iets meer elasticiteit. Paard wordt vanwege zijn stap en zijn veel rasuitstraling vandaag ook opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 89, een paard met een voldoende edelhoofd, heeft ook voldoende lengte in die hals. De bovenlijn is sterk, heeft misschien ietsje strak op een lendenpartij, maar dat zagen we niet terug in beweging. Paard wat een lang kruis heeft, ietsje hellend in het kruis, heeft een lang voorbeen, kwaliteit beenwerk was goed. Paard wat makkelijk stapt ook, ruim stapt en in draf maakt hij zich ook mooi, heeft hij goed achterbeengebruik. Paard wordt ook vandaag opgenomen in de stamboek Ster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Buitenmare. Nanet 492 is de vader, is van Duco Seidsma uit Tularen. Wordt gereden door Iris Seidsma. En dan Imre SR van nummer 496 van Sjoerd Ruiter uit Nijbeets. En hij zit zelf op de bok. Dat is de limietklasse van deze Friese aangespannen paarden. En mocht u enthousiast worden, u mag ze best even aanmoedigen. Dan gaan ze vaker nog net iets mooier voor de wagen. En doen ze nog iets beter hun best. Dan gaan ze 178 voorop. Geef elkaar de ruimte, dames en heren. Gebruik de volledige baan als het kan. Nou, met 178 voorop van hand veranderen. Van hand veranderen. We gaan opstellen, dames en heren. Als eerste mag opstellen 119. 202. 178. 158. En 29. Veranderen, van hand veranderen.
heeft het bekeken en we gaan opstellen als eerste mag opstellen 202. 19. Ja, dames en heren. Toch om te kijken hoe is de stelling, hoe is het achterbeengebruik ten opzichte van elkaar. En ik moet zeggen, 202 die waardeerde zich tijdens het overrijden op qua gebruik van de achterhand. Hij had in de eerste deel van de koers was hij nog wel eens een beetje dat hij wat met de houding zat te knoeien. Maar dat vond ik bij het overrijden vond ik dat wel meevallen. Dus vandaar dat ik 202 op 1 heb gezet. Leslie die liet het een beetje afweten in het overrijden. De achterhand kwam er niet helemaal goed onder. En dan was de eerste was wat beter als die van jou. Vandaar dat ik de gewisseld heb. Dankjewel.
We zien ze rondstappen, dames en heren. 45, Variënte de Westereen van Kamminga. Nummer 50, Victoria SR van Ruiter uit Nijbeets. En 51, Veronica Valentina van Breeding Farms Navelhof Zuidwolde. Dat zijn de 3 die in deze jeugdbeurt meedoen. Dat was nummer 45, Variënte de Westereen. En krijgen we nu nummer 50, Victoria SR van Ruiter uit Nijbeets. Dat was nummer 50, dames en heren, Victoria. Dan krijgen we nu nummer 51,
Veronica Valentino van de Breeding Farms Navelhof BV in Zuid-Limburg, nummer 51. Mogen deze drie op catalogusvolgorde naar binnen komen? 45, 50 en 51. Die mogen rondstappen. We hebben hier 3 twenters terug. Deze 3 hebben vanmorgen een eerste premie gekregen uit een groep van 6-tal Twentermerries. Dus het is mooi dat je zo'n grote groep op een fokdag hebt. Dat is de toekomst en de verwachtingen naar volgend jaar. Dus hier 3 eerste premies. Dat is een mooi resultaat. De nummer 45, mooi lang gelijnd Twenter, sterk gebouwd, ook goed rastype, makkelijk stappend. En ook draft technisch goed, mooi opwaarts met goed achterbeengebruik. Dan de nummer 50, ook een rassig paard, veel front erop. Ook hoogbenig, actieve stap met krachtig achterbeen dravend. En dan de nummer 51, ook sterk gebouwd paard, sterke bovenlijn in, makkelijk stappend. En ook goede draf erin, mooie houding erin. De kampioen en de reservekampioen moeten we hier uitzoeken. Vanmorgen
was deze catalogus volgorde ook de plaatsingsvolgorde en dat blijft er ook zo bij. Dus de kampioen wordt nummer 45 en de reservekampioen nummer 50. Gefeliciteerd. Kampioen voorop nummer 45, gevolgd door de reservekampioen nummer 50. Dat betreft het jeugdkampioenschap hier van de Twenters hier in Toppens. Vervolgens ook dadelijk met het kampioenschap van de Ruinen. Volgen wij het programma met de tuigenrubriek ereklasse voor de concourswagen. Ereklasse dus.
Koewendering nummer 109, Cypren GR. Vader is Nale, moeders vader is Hette. Fokkeneigenaar is Gerda Rooks in Grootegast. Van de Ruinen. We hebben vanmorgen 1 ruin een eerste premie kunnen geven. Dus deze wordt dan ook meteen kampioen. Gefeliciteerd aan de eigenaren. Het is een ruin die modern gebouwd is. Ook bij een goede rondrichting met een goede bovenlijn. Ook een goede stappend, makkelijk stappend en een draf met veel ruimte erin. Goede houding, mooi opwaarts. Goed gebruik van het achterbeen. Gefeliciteerd aan de eigenaar en de fokkers.
16 met Leslie Agricola uit Scharsterburg. Dan nummer 26, dat is Burk. Vader is Sjouwer 454. Marian Eppinga uit Urenter en die wordt gereden door Liesje van der Rode. Dan nummer 66, Stal Brandsma's Diederik van Johannes 484 van Abe Emmelie Brandsma. Van Aga en Jannie Braal uit de Katwijk wordt gereden door Gerrit Wagenaar. Zo ziet u ze opgesteld. 119, 26, 66, 158 en tenslotte nummer 8. Zoals gebruikelijk eerst even de inspectie van de aanspanningen. En dan gaan ze dadelijk in de hoek bij de ringmeester gaan we van hand veranderen. Met nummer 119 voorop, van hand veranderen.
gaan opstellen. 26, 119, 66. Dan 158 en 8. Ringmeester, meneer de ringmeester, u mag de eerste 3 combinaties uitnodigen. Eerste 3. 26, 119 en 66. Graag een beetje ruimte houden ertussen, dat ze zich goed kunnen laten zien. Dus vertrek niet te ver achteruit. Gaan we opstellen, dames en heren. En er is geen verandering. 26, 119 en 66.
Het is wel leuk, daar niet van. Hij mag het toch niet, daar niet van. Regelmatig het pakken te snel uit. En wij mogen te doen. Rosa van der Mietwijn, dan 101 en 102, die komen uit de rubriek 8. 101 is Nout van der Lansing en 102 is Marin Ietje van der Merkse. En 107 Eli Sterren van de Merkse. Die 4 gaan strijden om het kampioenschap van 3 jaar en oudere meiden. Ook op de 3 jaar. Die hebben ook aangespannen beleerd met elkaar. Dus dan helpt het weer 3 jaar van elkaar. Hartstikke leuk, zo leuk! Rosa V. van der Mietwijn is gefokt door Veenstra en Surhuizen is en eigendom van N.J. Heuker nummer 1. Dan nummer 101 Nout van der Lansing. Fok-eigenaar is Lohman in Zwiggelte. 102 Marin Ietje van der Merksen is van de familie Agen Okkema in Sint-Zwaarden.
lijn nummer 107. Ela Sterren van de Mensen, en die is ook van de familie Angelkema en Sigiswald. Ik heb niks gedaan. 3 jaar, hè? Ja, vader mag gemaakt. Ja. Nou, geef het de meegebracht komt. Dus ik heb al gevallen. Ja, vader mag gemaakt. Nou, meestal wel door het dorp heen. Nou, dat wordt er laatst wel, dat wordt er later wel duur. Ja, nu hoor. Ja. Heel veel andere situaties. Je mag een wolven proberen een eerste premie te halen, dat mag je doen. Meneer elektrisch, ben je die geweest? Lekkere paarden. Onder de kaart op de bank. Maar wij gaan een klasje. Dus ik wil zeggen, ik de pak, springen pakken. Dan kom ik nu weer. Wil je nog plekje bezet? Ja, zeker. Ook voor de vraag voor het renthart. Stoppen.
Ja, het kampioenschap 3 jaar en ouder wordt anders. Op kop loopt nu nummer 83, een paard wat heel goed in zijn bouw is. Ook een paard wat heel goed stapt. In draf zou je misschien iets meer mogen gaan zitten. Dan hebben we nummer 101, ook een paard wat vrij gemakkelijk stapt, hoogbenig, modern gebouwd. In draf zou je iets meer kunnen reizen in het front. En dan nummer 102, paard wat ook ruim stapt en in zijn beleidingen wat meer lengte zou kunnen hebben. En dan nummer 107, een paard wat ook goed stapt, misschien iets ruimer zou kunnen stappen, maar excellent draaft. Ja, dan ga je kiezen voor het meest complete paard of het paard wat op dit moment het beste is in onze ogen. We hebben gemeend dat we nummer 83 de reservekampioen maken. En dan, ja, er zijn er nog 3 over. En er kan maar 1 echt kampioen worden. Nummer 107 is de kampioen. Gefeliciteerd. Graag even een muziekje er weer bij. Eens
Quentin in de buurt voor een muziekje? Nou, dames en heren, geeft u een applaus aan de kampioen nummer 107 van de 3 jaar in oudere Merries. Gaan we hierna over naar de kampioenskeuring van de eerste premie Hengstveulens. Graag gereed houden de Hengstveulens 10, 16 en 22. 10, 16.
nog de strijd aan met een hengsteulen om wie het beste veulen is uit een veulenboerderij. Alvast alvast een mededeling voor de damesklasse, die straks wordt verreden, aangespannen. Daar is behalve de normale, zeg maar, tuigprijs, is er ook een rijstijlprijs met een extra geldprijs. En er is, omdat het een damesklasse is, damesrubriek, wordt er ook een schoonste geheel gekozen. Dus eigenlijk 3 prijzen te verdienen in deze rubriek. We hebben hier het beste merrieveulen vandaag, dat is nummer 32. Maar wel een leuke collectie veulens, merrieveulens vandaag. Maar we hadden helaas maar 1 eerste premie merrieveulen. Dus bij deze nummer 32 is kampioen. En dan hadden we ook nog een ander kampioenschap te verdelen. En dat is het beste veulen uit het stamboek Veulenboek Merrie. En dan gaat het tussen nummer 32 en nummer 22. Het hengstveulen. Misschien kan nummer 22 even in de baan komen. Ik denk deze krijgen we eerst verder. We gaan ook meteen over naar het kampioenschap van veulen uit het stamboek en Veulenboek Merrie. We hebben gemeend dat we het merrieveulen nummer 32 kampioen maken daarvan. De winnaar. Eigenaar, gefeliciteerd. Cassie van Benning uit Stuifsteen. Mijn excuus.
nummer 66. Stal Brandsma's Diederik van AB Monique Brandsma uit Doezum, gereden door Monique Brandsma. Nummer 119, Hidde van Skarren van Leslie Nicola uit Scharsterbrug. Dan nummer 26, Dirk van Jan Eppinga uit Urenterp, gereden door Wiesje van der Woude. Dan komt 158, Teune van de Slachterdiep. Van Griesje van der Wal uit Abbega, wordt gereden door Renate Roling. Dan komt nummer 202, Koendert van de Boetemare. Van Boeko Zijtsma wordt gereden door Iris Zijtsma uit Coulare. Nummer 8, Hetzer B. van Hagen en Jannie Bijl uit Katting. Wordt gereden door Markie Wagenaar. En nummer 178. Marit en Willis de Vries uit Hendeloven wordt gereden door Marit de Vries. Behalve de normale klassering zal er ook een rijstijlprijs te verdienen zijn. En het schoonste rijl wordt beoordeeld door mevrouw Janet van Heusden en het jurylid stagiair van vandaag, Sander Hogenberg. Dus 3 prijzen in deze week. Die zullen het schoonste. We gaan van hand veranderen.
Dames en heren, we gaan opstellen. Als eerste mag opstellen nummer 66. Gevolgd door 26. Dan 202, 178, 119, 158 en nummer 8. Ik herhaal nog even. 66, 26, 202, 178, 119, 158 en 8. Ja, alle paarden staan. Dan mogen de nummers 66, 26 en 202. Dat zijn de eerste afrijden naar de overkant. 66, 26 en 202. Van hand veranderen. De jury is eruit. Als eerste mag opstellen nummer 26, dan 66, dan 202.
kampioen nummer 83. Dus kampioen, reservekampioen en nog een keer kampioen en reservekampioen. Jullie mogen even rondstappen. Dus niet helemaal aan de achterkant van de baan wat dat betreft. Daar zit toch een publiek. Ja, er zijn veel. Ja. Maar het hoort bij de cultuur van het bedrijf. Ja, ja, ja. Gouden oorrijzen. Ja. Moet je wel berekenen. Moet je wel berekenen. Geen naam uit. Nee. Al de kruidvaarderijen hebben allemaal lichtjes. Ik zie één meer die met de roodjesbedrijf. Maar dan nog eens, ik bij de Alpslee, niet met een Belgische niet, waar een zegenbakje in staan. Nee, met een Alpslee. Dat loopt toevallig aan het fietsen. En wij zijn dat in Noord-Nederland voorzien. Maar dat geldt eigenlijk niet in Alpslee. Nee. Kennis aan een Postma, die hadden voor de LH Moza, die waren ook individueel medisch in Zuid. En vanuit Zuid-Holland gingen ze hier naartoe voor die, hoe heet het, voor de kruidvaarderij. En vroeger in Noorden kon je natuurlijk veel meer van de originele kruidvaarders, die ook heel veel gespeeld. Dan had je maar thuis moeten blijven. Dan had je maar... blijft niet goed, want die staat bij mij en die komt dit jaar niet bij de hand volgend jaar. Dus nu kan ze verder groeien, dan komt de rugversturing er beter op. En als de cijfers over 3 dagen binnenkomen en de bouw is het laatste cijfer, dan heeft dat meest te maken met de armen en de dieren, want dat was de politiek. Dan gaan we volgend jaar weer hebben. Volgens op 7,2. Want de bewegingen zijn goed genoeg. Deze 10. Deze 10. Ja, maar met 5 zones, dat zijn het laatste, maar nog 5 weken bij de medische
dagkampioenschap. En is van de familie Okema in Siegerswald. Het gaat dus tussen deze 4, dames en heren. De kampioen en de reservekampioen. Dagkampioen en reservedagkampioen. Kampioen, maar zo gek is het natuurlijk ook weer niet. We hebben hier 4 hele mooie paarden in de kampioensring. 4 echt goede paarden, daar kun je de vakvereniging mee feliciteren. 2 hele talentvolle jonge paarden, die het volgend jaar weer mogen proberen. En dan een 3-jarig paard, wat ook nog een heel jong paard is. En Elasterra, die al wel goed bekend is bij ons. Allereerst wil ik de vakvereniging bedanken voor de uitnodiging en we hebben hier vandaag met veel plezier gekeurd. Het weer was prima, dat werkte ook helemaal mee. En ja, dan heb je een kampioenskeuring en dan heb je een hele mooie kampioenskeuring. We hebben gekozen voor de reservekampioen, nummer 83. Ja, en dan moet er nog eentje kampioen worden en dat is nummer 107. Gefeliciteerd.
van de familie Okkermans in Gezouden. Behalve de gebruikelijke erebewijzen Wil je even zitten? Nee hoor, maar ik kan hier wel zitten. is het voor de kampioen Mooi, hij komt niet zo mooi, maar het is ook een erachter, ja. dekking die wordt aangeboden door Rietse Houderij van de familie Bosma en Kolenslag. We hebben daarbij een keuze uit alle hengsten die daar beschikbaar zijn. met iemand mee hier. Dus je kunt wat dat betreft de best passende hengst uit gaan zoeken. Ja, ik wist het wel. Nou, mooi maar. Menno. Leuk. Ja, applaus. En daarna het nationale volkslied. En nog één keer, dames en heren, voor de dagkampioen. Uw applaus.